Broer, tamaaf man. Tamaaf laat ik jou eerst nou. Nee, kijk je gaat dus maar nou sê een ding. Nee, zei kijk mooi achter mij. Ik moet zeggen, kijk je broer. Die rups, ik hoef hem niks te vertellen van die rups. Die rups is een lakser op zijn eie. Die hoe je het doen, die hoe je het geprepareerd wordt naar reis, naar die moer papi. Die rups moer. Maar wie zei wat? Nou, ik ga dus maar zeggen, zij daar rooster brood samen hij. Nee. Hulle kon netjies deur hoor. Netjies broer. Kyk hier en sy weet dus ek is ook kos en ek lyk lekker eet en het moet lekker proe. En jou diens, die hoe jy jou service delivery. Nee, ek kon lekker deur broer. Ek wou vir jou sê soeker. Van hoekom? Sy die product wat sy deliver. Nee, hy kon mooi deur broer. Hy kon mooi deur en ek kan niks sê, ek kan nog niks fout vind nie. En ik kan niks van hoekom. Is alles daar. Die thuis is daar. Alles is daar, bro. Joh. En ik ga dus zeggen, 9 o'clock of 10 o'clock ja, en toen eet ik nog altijd, bro, rups. En het moer dwars die chops. My man. Alles kijk je even die sausage. Die stukje danjatje. Fuck, daar zie. Maar ik kan zeggen, wat is hier in Kaila. Ik denk dat die honden kan jou raken. Ik denk als iemand wat je kan raken, ik kan je like the moment, bro. Like jouw product en je service is klas. Klas, guys. Dank je weer eens.